academische leerkrachten zijn ander soort leerkrachten. Dus het is niet meer of zo, het zijn ander soort leerkrachten. Die ook naast lesgeven in staat zijn om onderzoek te interpreteren en zelf uit te voeren. Ik denk dat academische leerkrachten een mooie toevoeging zijn voor het onderwijs. Het is goed om diversiteit te hebben in je school. En dat is niet puur alleen op gender of etniciteit, maar dat kan ook een opleidingsniveau zijn. Als je voor de klas staat en of je geeft les, dan is niet alles wat ik zeg is dat de waarheid. Het is mijn waarheid en om daar eerlijk en goed met elkaar over in gesprek te kunnen gaan, is er toch wel vertrouwen nodig en een relatie dus. De relatie opbouwen doe ik net als eigenlijk op de basisschool. Handjes geven bij de deur, vragen naar hun naam, interesse tonen in hun leven. Het zijn eigenlijk hele simpele dingen die elke leerkracht eigenlijk doet. En dat heb ik doorgetrokken naar de hogeschool en universiteit. Waar mijn hart snel van gaat kloppen is als studenten met hele interessante vragen komen waar ik nog niet over heb nagedacht. Dat gebeurt geregeld. En gelukkig maar, wat ik daarmee doe is, als ik in gesprek ga met basisscholen of leerkrachten op basisschool of directeuren, dan probeer ik hetgeen dat ik hier heb geleerd met mijn studenten, dat ook over te brengen. Ja, dat is hartstikke leuk.